Ik heb lekker geslapen. Maar nu eerst een lekkere boterham met pindakaas. En dan zijn jullie klaar voor een nieuw avontuur van Bert Wasbeer. Dit is het woud Wintergroen. Vredig, rustig en sereen. Totdat Bert Wasbeer wakker wordt. Gelukkig maar dat zijn vrienden altijd voor hem klaarstaan. Het leven voor de wasbeertjes zou er een stuk makkelijker zijn zonder Cyril Snow. En Cyril's leven zou een stuk makkelijker zijn zonder de raccoons. Eindelijk, de ster. Ik heb er. Niemand kan me tegenhouden. Ik zal overwinnen. De nachthemel verbergt veel geheimen. Maar als er een ster valt, zijn er nog veel vreemde en magische krachten in de lucht. Nog even en het vuur brandt. Maar trek anders een trui aan, Tommy. Nee, Schäfer houdt me wel warm. Schäfer is de liefste hond van de hele wereld. Van het zonnestelsel. Van het hele heelal. Zie je wel dat je onmisbaar bent, Schäfer? Wat moesten we zonder jou? Oh, lieve slaapkop. Wat zal ik vanavond vertellen? Die over dat eenzame sterretje. Goed. Heel lang geleden was er een kleine, heldere ster. Het sterretje was erg eenzaam. En daarom droomde het ervan een vallende ster te worden, zodat ze naar een gezelliger plek in de hemel kon verhuizen. Blijven jullie even hier, jongens. Ik ga kijken wat er aan de hand is. Misschien is het wel een verrassing. Ik hoop dat het een verrassing is. Ik ook. Een ruimteraket of zo. Dan konden we het heelal in en de Marsmannetjes ontmoeten. Daar woont helemaal niemand, Tommy. Hoe kan jij dat weten? Julie, Tommy, kom even naar de verrassing kijken. Het is een verrassing. Misschien is het een raket. Oh, Tommy. Schäfer stond perplex. Wat deed zo'n vreemd vliegtuig nou hier? Waar kwam dat vandaan? Schäfer vond het heel vreemd, heel verdacht en een beetje eng. En hij moest en zou het uit gaan zoeken.
the night, there's a lost star shining. Send it out a heartbeat to you. Way across the sky, there's a faint light burning, hoping that the glimmer will shine through. Somewhere there's someone, they're reaching out, they're hoping, like ships that are lost in the night. They're calling you. Sending out a signal, gotta get a message to you. Lying in the dark, the shadows make you shiver. Gotta shake off your fright, cause they need you tonight. Oh, somewhere there's someone, they're reaching out. They're searching for ships that are lost in the night. They're calling you. Ik moet en zal het verkenningsrapport hebben. Rapport. Zijne koninklijke doorluchtige leider zit al te wachten en hij houdt niet van wachten. Nee. Ik wacht. Wie is jullie doorluchtige leider? Dat bent u. Dat bent u. Tot uw orders, doorluchtige leider. Nou, luister dan. Alle generaals en piloten, onmiddellijk melden. Onmiddellijk. Dit is een bevel. Hop, hop. Een hond. Een aardhond. Luister goed. Deactiveer die hond. Tot uw orders. Daar gaat-ie. Pak die hond. Begrepen, doorluchtige leider. De doorluchtige leider geeft opdracht terug te keren. Die hond pakken we later wel. Pronto! Schaefer was veilig. Voor even tenminste. Maar hij wist zeker dat hij moeilijkheden zou krijgen met die vreemde figuren. Hallo, wie ben jij? Ik ben Schaefer. Je kent me toch? Natuurlijk niet. Ik heb je net ontmoet. Goh, je doet me aan iemand op de aarde denken. Aarde? Waar ligt dat? De aarde? Nou, daar woon ik. Ik zag al dat je niet uit de buurt komt. Ik ben Sophia Tutu. Maar zo heet zij op de aarde ook. Ik ben de enige ik die ik ken. Dat snap ik niet. Er is een woud wintergroen en daar woon ik. En daar viel een vallende ster.
En ik ben daarachteraan gegaan. En toen stond daar een vliegtuig. En daar ben ik met meegevlogen. Oh, wat spannend. Ging ik ook maar eens op reis. Schaefer, mag ik je voorstellen? Dit is Brew. Brew, dit is Schaefer. Van de aarde. Jij doet me ook aan iemand denken, zie je wel? Hé, hey, hallo Brew. Brew houdt niet van iedereen, maar van jou wel, geloof ik. We zijn een heel apart stel. Jullie lijken heel erg op elkaar. Behalve dan dat kleine sterretje. Dat is een heel mooi ding. Inderdaad. Ik heb ook nog nooit zoiets gezien. Ik zag het glinsteren als een ster op de grond. En ik dacht, dat is voor Brew. Deze jungle ziet er nogal verlaten uit. Het klinkt misschien gek, maar de laatste tijd verdwijnen er allerlei dieren. Ik hoop dat jij nog even blijft. Ik heb geen keus, denk ik. Maar ik wil wel gauw terug naar huis. Mijn familie zal me missen. Ik vraag me trouwens af hoe ik thuis kom. Nou, mijn vriendje heeft een hele invloedrijke vader. Misschien kan hij je helpen. Dat zou geweldig zijn. Ik heb zijn vader eigenlijk nog nooit gezien. Maar als hij net zo is als mijn vriendje, dan is hij lief en aardig en behulpzaam. Ik, Cyril Snow, doorluchtige leider, stuur jou op pad voor een simpele, maar belangrijke verkenningsvlucht. En jij komt terug met een aardhond, klerenbeer. Lever je strepen in. Ruk in. Nou. Ben ik de leider van een stelletje gehaktballen? Dat die piloot een oen is, daar kan ik mee leven. Maar die blunder van jullie, met mijn ster, die vergeet ik niet gauw. Maanden heb ik zitten rekenen, al mijn vernuft gebruikt, zodat er hier buiten in het oerwoud precies het goede, unieke sterretje hier zou neervallen. En hij valt. Precies op tijd. Maar waar zijn jullie? Aan het koffieleuten? In het modderbad? En nou heeft iemand anders hem. Ik wil die ster! We vinden hem, doorluchtige leider. Nou en of? Ja. Zeker te weten. Die ster is onvervangbaar. Alleen daarin zit genoeg nucleaire energie om mijn raketten aan te drijven. Zonder die ster kan ik de aarde niet aanvallen. Duidelijk! Ja, baas. Geheel begrepen. Jullie moeten hem onmiddellijk vinden. De aarde moet volgende week van mij zijn, begrepen? Hi, pap. Cedric, waarom ben jij niet in uniform? Ik ga uit met Sophia, mijn meisje. Cedric, mijn jongen. Kijk nou eens hier. Ik ga de aarde bezitten. De beste planeet in het heelal. Wat heeft Sophia dan mee te maken? Wij gaan van dit schetsplaneetje af en eindelijk is in het groot. Maar dan mag Sophia toch wel mee? Ik heb geen plek in de raket voor een brutaal vrouwtje. Trap er eruit en gauw, Cedric. Goed, pap. En nu over mijn ster, hè. Ik denk dat een van de beesten in de jungle hem gevonden en gejat heeft. We hebben de meeste dieren al opgepakt, maar ze weten niks, leider. Nee, leider. Natuurlijk niet. Je moet de goede pakken, hamlappen. Pak de rest onmiddellijk op, nu. Of ik haal de noodslager. Al die tijd hoopte Schaefer dat Cedric's vader hem terug naar de aarde zou helpen. En hij wist niet dat Cedric's vader zelf naar de aarde toe wilde. Voor een heel ander, heel duister zaakje. Je mag best weten, Sophia, dat ik behoorlijk bang was. Dat vliegtuig vloog recht op de berg af. En toen ging de berg open. En daarbinnen zaten gemene varkens. Er gebeuren slechte dingen daar. Mijn vriendje woont ook in die berg. Maar vast in een ander deel. Want hij doet nooit iemand kwaad. Ah! Bingo! Mooie vangst!
Dit zijn drie van die gemene dierenbeulen. Laat ons eruit. En dan zeker nog meer dieren gaan vangen. Ha, mooi niet, Pluiskop. Wacht, ik ken jou. We zijn vrienden. Haha, dit soort grapjes ken ik. Laat me eruit, alsjeblieft. Ik word geplet. Ralph, ze zien er niet gevaarlijk uit. Ha, maar zij heeft wel net zo'n kromme neus als Cyril Snauw. Cyril Snauw? Wie is Cyril Snauw? Wie is Cyril Snauw? Weet je dat niet? Dat is iemand die een beetje op jou lijkt. En die alle dieren heeft gevangen en opgesloten in de berg. Maar mij niet. En ik ben net hier. En Brew doet geen vlieg kwaad. Ralph, zou het veilig zijn? Ik denk van wel, Melissa. Dank je. En sorry voor die val. Maar ja, je begrijpt wel dat we heel voorzichtig moeten zijn. Wij zijn te slim om gepakt te worden. Wat is die Snauw voor iemand? Een afschuwelijk beest is het. We zullen hem te pakken nemen. We voeren een verrassingsaanval uit. Bam, bam, bam. Bert Wasbeer, karatekoning. Ondanks Bert's kwaliteiten zijn we nog steeds in de minderheid. En als ik jullie nou eens kom meehelpen. Een gedeelte van Snauw's luchtmacht. Tjee, wat zou ik graag zo'n kist vliegen. Bombarderen een duikvlucht. Loop de loop. Miauw. Bert Wasbeer, toppiloot. Het enige wat ik met zo'n ding zou willen doen, is ermee terugvliegen naar de aarde. Kom jij van de aarde? Daar heb ik van gehoord. Mijn vrienden wonen daar. Jongen, wat mis ik die kinderen. Wat zijn dat? Dat is moeilijk uit te leggen. Ze hebben me nodig. Maar jullie hebben mij ook nodig. Wat gaan we doen? Ik stel voor dat we vannacht de berg aanvallen. Als het donker is, bevrijden we onze vrienden. Ik wil ook helpen. En Brew ook. Vreemd. Toen ik jullie zag, wist ik meteen dat we vrienden zouden worden. Sophia! Sophia! Dat is mijn vriendje Cedric. We hebben een afspraakje. Kom je vanavond dan hier terug? Oké, tot dan. Dag! Cedric. Cedric. Oké, over die aanval. Heeft iemand een goed idee? Shaver stond verbijsterd. Hoe kon het dat hij de wasbeertjes en Sophia kende en zij hem niet? Had dat iets te maken met die vreemde planeet of die vallende ster? Shaver wist het niet zeker, maar hij besloot zich er niet druk om te maken en blij te zijn met zijn vrienden, of ze nou nieuw of oud waren. Oh, hallo Sophia. Hier ben ik. Oh, Cedric. Dank je. Wat prachtig. Je bent 2:37 te laat. Ik was bij mijn nieuwe vrienden. Wist jij dat iemand alle dieren van de jungle gevangen neemt? We moeten iets doen. Wat kunnen we doen? Jouw vader is toch belangrijk? Misschien kan hij iets doen tegen die Cyril... Snauw. Ja, ken jij die man? Dat is mijn vader. Nee, Cedric. Oh, jee, wat erg. Oh, hij valt best wel mee. Als je eenmaal weet dat hij eng is. Pap heeft grote plannen met een of andere planeet. En hij zegt dat we snel gaan verhuizen. Oh, Cedric. Wat vreselijk. Oh, ik zal je missen. Ik jou ook. Ik zal je elke dag schrijven. Ik zie je vast nooit meer terug. Laten we daar maar niet aan denken. Ik ben nu nog niet weg. As the sun goes down in so many towns and takes away a part of me. Nobody knows how much you mean.
to me. Down deep in your sleep, the dreams that you keep tucked away where they're hard to see. We've come so close that it's almost inside. How can we leave when it feels so right? Now that we've been this far, let's think of a way to make it. Now that we've come so far, I need one more night, one more night. Wacht maar eens af totdat ik die zerelsnauw tegenkom. Bert Wasbeer, topbeschermer. En als het mee zit, dan zien we Cyril niet eens. We bevrijden de beesten en dan wegwezen. Ik ben niet bang voor Cyril's nou. Bert, misschien heeft hij laserkanonnen of mijnen. We moeten slim zijn. Ja, ja, natuurlijk. Oké, tijd om te gaan. De wasbeergroep ging op weg met slecht materiaal, maar met hoop in hun hart. Als jullie die beesten niet terugkrijgen, zwijnenkoppen, dan gaan jullie het rookluik in. Avond aan avond waren de wasberen Cyril Snow te slim af. Maar zo gauw de dieren vrij waren, nam Cyril ze weer gevangen. Alleen de wasberen konden uit zijn handen blijven, terwijl hij panisch op zoek was naar de verloren ster. Sophia? Hi, pap. Ik zat tv te kijken. Saai hoor, allemaal. Interesseert me niks. Die bemoeizieke streepstaarten. Ik had het kunnen weten. Wie zijn die twee? Hoe moet ik dat nou weten, pap? Omdat jij Sophia zei toen ik binnenkwam. Sophia. Aha, ik snap het. Je meisje. Ze hebben haar er vast toe gedwongen, pap. Allemaal onzin. Wat heeft ze daar vast? Dat is haar hondje, pap. Mijn ster.
Dus daar was hij. Wat, pap? Niks, Cedric. Schiet weg, hè? Eindelijk, een ster. Jullie hebben je laatste succesje gehad. Jullie hebben je lol gehad. Nu is het mijn beurt. Moet je ergens heen, Cedric? Nou, ik dacht, ik ga wat wandelen. Wat heb je daar in je handen? Dit? Bonbonnetjes. Als ik dan moe word van het lopen, dan kan ik meteen energie opnemen. Slim bedacht. Wat ruik ik? Heb jij mijn aftershave gebruikt, Cedric? Nee, de mijne is het. Het heet Oerwoudlusten. Geinige naam. Nou, laat ik je niet ophouden. Prettige wandeling. Bedankt. Dag, pap. Oerwoudlust. Wat toepasselijk. Bijna goed, Brew. Je moet iets hoger opspringen. Sophia! Hier ben ik. Hi, Sophia. Hier. Bonbonnetjes. Oh, wat ben je toch lief, Cedric. Ook eentje? Sophia, waarom heb je dat gedaan? Wat gedaan? Kom nou. Jij met die wasberen en honden. Pap weet dat jij die overvallen doet. En hij is heel boos. En ik ben heel boos op jouw vader. Sophia, schatje, probeer het te begrijpen. Als je niet ophoudt, wordt pap heel kwaad. En dan gaat het goed mis, hoor. Company A, links. Company B, rechts. Alle companies, stop. Klaar. Richten. Zo, zo, zo. Daar ben je dan. Sophia was het toch? Cedric, hoe kon je? Ik wist het niet. Echt niet. Hier, ik kan van mijn leven geen bonbon meer zien. Bah. Geef die maar aan mij. Waar is je hondje? Wat wil jij van Brew? Laten we zeggen dat hij iets heeft dat van mij is. Waar is hij? Weet ik niet. En als ik het wel wist, dan zou ik het jou niet zeggen. Je bent een afschuwelijk beest. Stilte! Geef me die pluisbol of je gaat de kerk erin. Goody, goody! Waar zijn de kerkers? Je bent nog stommer dan ik dacht. Ik grijp je hondje en die wasberen ook. So brightly gleaming, falling from a place so high that you and I last night falling like rain from a front porch awning, tumbling down from the sky above, like falling in love, like falling. Dit wordt een makkie. Daar zit geen uitdaging meer in. De wasbeertjes begrepen niet waarom Cyril zoveel moeite had gedaan om Sophia te pakken te krijgen. Maar ze begrepen Cyril's nou sowieso niet.
als ze Sophia maar zouden kunnen redden. Daar is ze. Wat een makkie. Ze is niet eens bewaakt. Sophia. Alles goed? Oh, vlucht. Het is een val. Oké, makkers. Geef je over. Ontwapen hen. Breng ze en dat dunnetje daar naar de doorluchtige leider. Pronto. Wat aardig dat jullie langskomen. Het genoegen is niet wederzijds. Je hebt het recht niet om ons hier vast te houden. Ja, jij bent stout. Een beroep op mijn geweten is zinloos. Ik heb geen geweten. Wat wil je van ons? Ah, tenminste iemand die zakelijk is. Prettig. Geef me die kleine haarbal. Oh, nee. Blijf van Brew af, dierenbeulen. Mijn ster, eindelijk. Een klein sterretje? Simpele tieners. Met deze ster kan ik mijn aanval in gaan zetten. Morgenochtend vroeg vuur ik mijn raketten af. En dan bezit ik de aarde. Maar dat mag niet. Daar woon ik. Daar wonen mijn vrienden. Straks niet meer. Ik heb de kennis, het geld en het materiaal en de ster. Er is geen weg terug. Als ik hier vertrek, vernietigt de berg zichzelf en wordt één hoop kiezel met jullie eronder. Dus je begrijpt, ik zoek een nieuw huis. Parijs schijnt leuk te zijn rond deze tijd. Maar dan komen we onder de berg terecht. Waar gehakt wordt, vallen Spaanders. Pech gehad. Breng ze naar het cellenblok. Naar de cel, naar de cel. Naar de cel. Naar de cel. Pap, wat gebeurt er? Sophia? Cedric, niet praten met de gevangenen. En dicht die deur. Bro, dit is je kans. Maak dat je wegkomt. Je bent snel en klein. Ren voor je leven. Rennen, bro! Ah, Cedric! Wat ben je toch een sul? Oh, Sophia. Het spijt me. Ik wist niet dat dit zou gebeuren. Haal die gevangenen weg. Ik word ziek van die nobele, eerlijke gezichten. In de zwaarste cel met ze. Jazeker, doorluchtige leider. De zwaarste cel. Moet je die vliegtuigen zien? Oh, weet je, het allerliefste wat ik ooit in mijn leven zou willen doen, is een vliegtuig besturen. En het allerliefste wat ik zou willen doen, is naar huis gaan. En met Tom en Julie en al mijn vrienden willen spelen. Wat maakt het uit? Geen enkele wens komt ooit meer uit. Maar ik hoop dat Brew veilig is. Ik ook. Wij zitten hier tenminste nog samen. Ja, en daar ben ik blij om. En ik hoop van harte dat Brew ook veilig terugkeert. Kleine Brew voelde zich inderdaad alleen. En hij maakte zich net zoveel zorgen om zijn vrienden als zij om hem. Maar hij gaf de moed niet op, nog niet helemaal. De nacht sleepte zich voort. En met het eerste ochtendlicht kwam ook Silsnauw's uur van de waarheid dichterbij. Brew, je bent veilig. Oh, wat heb
hebben wij jou gemist. Wat is dit? Het is een soort van getekende plattegrond. Van Cedric. Dat pieterpeuterige kriebel herken ik meteen. Ik wist dat hij ons zou helpen. Er staat op waar Cyril's hoofdkwartier is. Jippie! We hoeven alleen maar de kaart te volgen en de ster uit het hoofdkwartier te halen. We zijn gered! Nou, geweldig. Oké, we hebben nog één klein probleempje. Stil, bro. Bert denkt na. Wat is er, kleine makker? Bro wil de ster gaan halen. Bro? Maar het is zo gevaarlijk. Bro zal heel voorzichtig zijn, of niet? Je bent een erg dappere puppy. En onze laatste hoop. Ik denk dat je dat volgt zou moeten aanpakken. Let op, je gaat eerst naar... En dan ga je... Hier spreekt de doorluchtige leider. De laatste fase van het aftellen gaat in. Vergrendel de vrachtluiken. Stop met het laden van bommen. Start de raketmotoren en laat ze maar lekker brullen. Aarde, hier kom ik. Jij, bemoeizieke klunspuppy, ga weg! Weg! Hey, we zijn los! Dat moet Broe zijn geweest. Nou, we gaan hem halen en weg hier. Pardon, doorluchtige leider. Gaat alles nog volgens plan? Volgens mij gaat daar beneden van alles fout. Vlucht uitgesteld. Staken aftellen. Grijp die beesten. Ik wil mijn ster. Ik wil mijn ster. Waar is Brew? We kunnen hem niet achterlaten. Bert was weer toppiloot.
Hij werkt! Hij doet het! Stap in! Zien jullie Brew ergens? Dat vliegtuig! Blaas het op! Hou het tegen! Ik moet die wasberen hebben! Hoor je me niet? Ik ben de doorluchtige leider! Dit is een bevel! Pak ze, pak ze, pak ze, pak ze, pak ze! Ze komen dichterbij! Ik moet hier weg of het lukt ons nooit meer! Alsjeblieft, maak nog één draai voor Bro. Oké. Ik hoor Bro. Ik hoor Bro. Daar is die. Oh, Bro. Bert, als je echt kan vliegen, moet je dat nou laten zien. Die tunnel komen ze niet levend door. Doorluchtige leider, baas. Ze zijn in de tunnel. Dat weet ik ook wel, Sultkop. Dat is de hendel van de zelfvernietiging. Ja, baas. Alle troepen onmiddellijk evacueren. We zitten in zelfvernietigingscyclus. Gebruik de nooduitgangen. Gebruik de tunnel niet. Ik herhaal, de tunnel niet. Oh nee, we zitten in de val. Hi, pap. Gaan we nu vertrekken naar de aarde? Oh, het voelt zo goed om weer met je beide benen op de grond te staan. Wat was je knap en ook zo dapper. Ik had nooit mogen zeggen dat je ons niet zou kunnen helpen. Je was fantastisch. Jij was zelf ook een topper, Bert. Ja, dank je. Arme Schaefer, wij staan hier maar blij te zijn en hij heeft natuurlijk enorm veel heimwee. Inderdaad, ik mis mijn vrienden en de kinderen. Maar ik ben blij dat alles goed is afgelopen. Maar Schaefer kan wel naar huis, wanneer hij maar wil. Hoe? Zoals je gekomen bent, maar dan met mij als piloot. Bert, ik weet niet. Hey, come on now. Ik heb jullie toch ook uit die berg gekregen? Zo'n ruimtereisje stelt niks voor. Geen tunnels. Oh, ik zal je zo missen. En kleine Brew ook. Denk goed om jezelf en draag een parachute. Goed idee. Je bent een echte vriend, Schaefer. Zonder jou was het ons nooit gelukt. Het was een fantastisch team. Hey, kom op nou. Nou, ik hou niet zo van afscheid nemen. Bovendien zien we misschien elkaar nog ooit. Dat is mijn liefste wens. En ik zou willen dat jullie allemaal bij ons op de aarde in Woud Wintergroen zouden wonen. Het is vreemd, maar het is net of ik jullie altijd al gekend heb. Kom op, Bro. Geef me een knuffel. Luister, Bro.
Je moet die salto die Sophia je geleerd heeft goed oefenen. En dan, als ik terugkom, laat je het me zien. Afgesproken, hè? Dag, Schever. Tot ziens, hè. Goeie reis. Dag. Tot ziens. Dag, Schever. When you wish upon a star, you're shining, shining, shining. Pack up your things, there's a chance tonight in a lifetime. Jay, wat is dit een kanjer van een planeet, zeg? Hey, waar woon jij? In het noorden, in Canada. Geen benzine. Oh. Daar is het. Kijk, Bert. Schever, er is niet genoeg benzine om te landen en om weer op te stijgen. We moeten terug en dan zoeken we wat nieuwe benzine en proberen het nog een keer. Bert, ik spring er wel uit met mijn parachute. Maar is dat niet heel gevaarlijk? Minder gevaarlijk dan benzine zoeken. Bedankt voor de lift. Je bent een heel goede piloot. Eerlijk waar. Ja, dank je. De groetjes aan de anderen. En tot heel snel, Bert. Vast en zeker. Tot ziens. Tot ziens, Schever. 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 We moeten je iets laten zien, een verrassing. Nou, jij ziet er ook niet uitgeslapen uit. Julie, Tommy en ik hebben een cadeautje voor je waar je vast wel wakker van wordt. Laat het hem maar zien. Kijk, Schever, wat vind je ervan? Het is net of ze elkaar al kennen. Die nacht straalden de sterren een wonderlijk zacht schijnsel uit over het woud. Schever vroeg zich af of hij alles gedroomd had. Maar er was toch echt een ster gevallen en er was toch echt een mens uitgekomen, nu net. En toen hield Schever op met peinzen, want het schoot hem te binnen dat als Brew naar het woud kon komen, dan zouden Sophia en de wasberen er ook wel zijn. En daar ga ik dan nog maar weer eens een keer. Eend goed, al goed.